allemaal, leuk dat jullie kijken. Wij zijn Vervaas Actief. Ik ben Noor. En ik ben Jente. Wij gaan putty maken. We hebben een andere keer al slijm gemaakt. Maar putty, dat is een soort van klei. Dit is het. Ik denk dat je ook wel ziet dat het, harder is en dat het dan meer op klei lijkt. Dit heb je nodig. Patentbron. Wij hebben dit van Albert Heijn. Maar ik denk dat je ook wel bij andere winkels dat kan kopen. Water. Wij hebben daar een speciaal bakje bij. En een lepel om het zo in de bak te schenken. Maar je kan het ook wel uit de kan of wat je ook hebt gelijk inschenken als je dat wilt. Een bakje waar je het in gaat maken. Kleurstofjes. Je kan zelf weten welke kleur je doet. Twee lepels om er eentje mee te roeren en eentje met het water. Dus laten we beginnen. We gaan beginnen. Je hebt eerst de patentbloem nodig. Dan moet je gewoon iets erin doen. Ligt eraan hoeveel je een beetje wilt. Kijk zo. Ik doe eerst zo. Je kan er altijd nog meer bij in doen. We doen het water vast in het bakje. Even mee dan. Wacht, dan moet ik even de kleine lepel. Dan moet je een beetje water moet je, bij het bloem erin doen. Over het bloem heen. Een klein beetje. Of zo, gewoon een lepel. Ja, een lepel. Maar dit is nog lang niet goed, dus dan moet je er weer wat water bij doen. Kijk, bij mij is het nog eigenlijk gewoon hetzelfde. Ja, bij mij ook. Maar dan moet je er gewoon weer meer water bij in doen. Ik krijg misschien een klein beetje vieze handen van. Maar dat moet ook wel een keer gebeuren. Dat moet ook gewoon precies maken. Ik doe er iets meer meel bij. Ik doe daar bloem. Kijk. Ik ga nog wat water toevoegen. Maar als het, allemaal een beetje los nog is, dan moet je er weer water bij doen. Maar als het allemaal weer plakkerig is, dan moet je er weer bloem bij doen. Kijk, moet het zo uiteindelijk worden? Ongeveer. Maar het, kijk, het moet niet zo nat worden, want dan moet je er weer bloem bij doen. Zo. Ongeveer. Je kan het ook een beetje met je vingers snoeren als je dat wilt. En je moet ook misschien een klein beetje oude keren of iets wat vies mag worden. De keren worden er ook vies van. Je kan zoveel meer meel doen als je dat wil, want dan krijg je meer putty. Ja, en het is ook misschien wel leuk als je meer hebt. Ja, dat kan. Dan is het wel misschien iets groter. Maar als je dat niet wilt, dan kan het ook. En als je goed kneedt, dan wordt het minder plakkerig. Maar je kan hem soms even zo een beetje open doen. Maar als hij te nattig is, dan moet je er weer meer bloem bij doen. Maar als hij te droog is, heel droog, dan is hij eigenlijk wel goed. Kijk, ik ga zo even open. Ik ga weer goed doorkneden. Kijk, zo is het al ongeveer wel een beetje goed. Ja. En we komen zo meteen bij je terug als het bijna helemaal leeg is. Nee. We hebben hem nu een beetje zacht. En dan gaan we het kleurstofje erbij toevoegen. Maar
je moet het niet gelijk erin doen. Nee. Maar je moet het een klein beetje plat drukken en dan een paar druppeltjes. Ik zet de camera heel veel iets meer naar beneden, want dan zien jullie het beter. Dus, dit is... ik gebruik rood en zij gebruikt geel. Zo. Het ziet eruit smoetsig. Hoeveel moet je doen? Eerst ongeveer 2 druppeltjes of zo. En dan kan je er weer iets bij toevoegen als je dat, als je bijvoorbeeld donkerder of zo wilt. Kijk. Of als er niet zo'n mooi kleurtje is. En geel is best hem. Kijk dan, ik heb hem een keer dubbel gevouwen. Komt bij jou de kleuren er ook een beetje door? Mooi, een beetje. Maar als je hem in een bakje laat zitten, dan komt de kleur ook wel een beetje weer meer in. Want ik had hem, toen ik hem had gemaakt, toen was de kleur er ook nog niet helemaal goed in. En toen de volgende dag wel. Dus je moet misschien gewoon een dagje afwachten. Ja. En anders kan je en je moet het sowieso in een bakje doen. Want als je hem gewoon echt heel lang los laat liggen, dan wordt hij echt keihard. Ja. Want we hadden hem net per ongeluk al een beetje open laten staan. Nu was hij ook al best hard. Ja. Kneden. Ja. Als hij namelijk nog te hard is, kan je hem niet goed kneden. En dan gaat de dingen er niet goed door. Dus we komen zo meteen bij jullie terug als die mooi is. Bij ons is die gelukt. Ik hoop dat bij jullie ook een mooi kleurtje is geworden. Bij mij is die een beetje roze, roodachtig. En bij mij is die best geel. Misschien is het zo dat morgen wel wat roder is, doordat dan de kleur misschien een beetje verspreidt. Maar dat gaan we nog wel zien. En anders vind ik hem ook heel mooi. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Ja. Doei!